voor terug. Hoeveel ik van je hou. Ja, dat zegt. Ja, dat zegt dit bloemetje. Daarom is dit bloemetje voor jou. Ja, dit is toch gewoon te gek. Meesken verrassen kunnen mij een ongelooflijk leuke baar, oftewel een blomke. Iedere week kun je hem ooit aan waard volgens Jim een blomke verzinnen en om welke reden. Wij pikken daar een leuk verhaal uit en we gaan op paard live met uw verslagjouwersteam om de blomken dan echt uit te delen. Een van die meesten die dus de andere week een mailt had, dat is Hilly Kooistra. Hilly, goeiemiddag. Hoi, goeiemiddag. Van mij best hartstikke zenuwachtig, of net? Nou, valt mij. Ja, valt mij. Ja. Hey, door hast dus een mailtje stuur, door zei ik weet wel waar het een blomke verzinnen. Waar kreeg volgens jij deze week het blomke? Nou, mijn man. En waarom? Waarom? Ja, omdat het heel bijzonder voor u is. We hebben een hele goede band naar elkaar, dat had altijd al geweest. Fietsboon. En nou ik er ben, is dat nog steeds, hè? Ja. Ja. Is het dan ook echt zo wat ze zitten dat het dan echt meer een vriendin wordt als het uitgost? Ja, dat is wel zo. Ja? Dat maakt het nog gezelliger eigenlijk als je bij ook wel bent. Je bent wel lekker gezellig iets mee. Lekker samen wat drinken en zo. Ja, of even struinen, even fjord, ja. Ja. Dus behulpzaam, dat is wel een term die bij die man past. Absoluut, ja. Oké. Nou, heel blauw luisteren, want we gaan het nou doen. Wij schakelen naar onze collega Lisanne van der Ploeg. Zij staat al vlak bij die man. Lisanne, goeiemiddag. Ja, hoi. Nou, het is mooi waar. Mooi waar om een blomke voor te Jan, denk ik. Echt wel, ik denk dat we eigenlijk letterlijk in het centje zetten, joh. Ja, inderdaad. Ja, zeker. Ja, mooi zijn. Dit is kindje heel mooi. Ik moet even ziekje bij de vat door zitten. ja, ik ga hem voelen. Oké, daar gaat hij. Spannend moment, hè? De bel. De bel. Ik jij hoentjes en er zit een vrouw achter ons. Dus ik neem aan dat het Annie is. Nou kreeg het. Goeiemiddag, jou bent Annie? Wat zei? Ja, ja? Nou, goeiemiddag. Ik zie je namens RTV nog even mij een boeketje van jou. En die is onbent erin. Hij heeft ook enig idee trouw waar? Trouw mijn dochter dan, denk ik. En welke dochter bedoel je? Helly. Ja, dat klopt. En hij heeft ook enig idee waarom? Nee. Omdat ze toch heel bijzonder van iedereen is. En ze voelt dat jou ook heel behulpzaam binnen. Dus... Oké. Nou ja, hartstikke mooi. Kun je wat vertellen? Wat doe je zoal voor jouw dochter? Nou, ik steen altijd voor de bijnkleer. En wie als zij ben, en daar steen ik altijd voor kleren. Dus, Misschien dat jou jezelf ook wel eens vergeten. En daarom kreeg jou dus dit blomke. Zodat jou ook een keer iets leuks had. Jou mij ook wat meer aan jezelf denken zijn ze. Oké. Nou, dat zeg ik toch maar. Goed, wat vind je van het boeket? Hartstikke mooi. Ja, heel mooi. Wil je nog wat zien Hilly Sezen? Want die luistert nou mij. Oh. Nou, Hilly, bedankt. En wie je ook kwamen. Nou, het boeket komt op een goed plak terjochten. Ja. Dankjewel. Hier is een bloemetje voor jou. Mooi hè, ja. Je staat altijd voor me klaar. En nooit wil jij er iets voor. Ik vind het altijd mooi, ja. Meestal bleef meidje, hoe mooi kan je het gaan? RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.